RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Zometeen dan is er vierde met wij als zomerradio-presentatoren gaan een uitdaging in. En dat had mij deze baan een beetje. Ik hoop dat het goed komt. Maar goed, wij hebben gelukkig een paar mensen van de Grenaat. Die ben hier van de scouting. Gelukkig hebben we die al uitnodigd van een interview. En zij ben hier om even een liedje demo te janken hoe het mat. Ben je er klaar voor? Ja! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! De eerste is binnen. Ho even, kom hier even, kom hier even. Wat is die nou? Jelle. Jelle. Maak je? Nou, veel mee. Viel wel mee? Het ging het wel. Go, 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 go! Yay! Goed, Sieberen de tweede. Dus wij, oh shit, er komt de rest hoor. Ja! Frederik! Ja! Rutger! Nou, ik zou nog een paar baan pakken jongens. Kom maar. De chaos is compleet zomerradio, we zijn erbij. Ja, de jeugdvriend en wij maar straks. Aan hier denk je hopen. Het waar. Ik denk, als je beter omdraait kist en dan nog een keer omheen. Ja, ik jij zelf nog niks, maar dat maakt misschien helemaal niks uit. Dat er net ha. Het moment waar we al op wachten gaan, wie gaan dus? Nee! Oh, even wachten. Oh ja, Anja, wat ik dan? Ja, dat maakt het niks uit. Ja, ik ga een parapluutje hier. Ik ga hier gewoon een parapluutje van je. Ik ga mooi tussen zoals de koning en koninginnen eigenlijk die kant uitgaan. Want het zal even het moment waar we eigenlijk de hele uitzending op wachten ha. Waar we op wachten ha. We gaan naar de baan. De baan der banen. Het is je levensgevaarlijk hier in de Westreen. Het is al heel live op televisie, hè? Het is al live op televisie. Het is hier een happening. Wat gaan we doen dan? Wat gaan we doen? Ja, wat is de bedoeling, Hans? Anja had het met toch maar, ja? Nee. Jawel. Wie het uitdaging? Wie is de zijn? Als je maar storm aanregelt, dan komt het goed, dan doen we dat. Dan geven we mij snel. Nou, dan geven we mij snel. Nou ja. Ja. Maar dat nou echt? Ja. Ah, jakkes. Nou, oké, we gaan echt. De baan die is tot klaar, Bouke. Ja. Ik ga jij dus toen net zo... Je bent net zo actief, toch? Nee. Maar het wilde de scoren, jongens. Ik ben bloedje fanatiek, ik wil winnen. Nee, dat was niet winnen. Ja. Dat was niet winnen. Maar we gaan een wilde verslagjouwer. Die, wat is het nou? Ik heb als kleerste. Oh, die is als kleer. Ja. Maar we beginnen op de kant. Ja, dit is de finish nou. Dit is de finish. Dit is de finish. Ja. Waar vangt dus hierop eigenlijk? Want ik spring het allemaal. Ik dacht dat er een bedje komen zo. Ja. Maar ik wist de blubber. Ik weet, ja. Die kreeg later nog wel. Ja, die kreeg dan wel. Speciale behandeling. Oké, dus dit is dus de uitdaging. Nou ja, misschien maar staan hier de uitdaging even uitlezen. Ja, dit is jeugdsentiment, hè? Wij zijn al nog één keer over die mega blubber power race. Zonder blubber. Zonder blubber dan in dit geval, maar Mijn baan. de mega stormbaan. Ja, Maar wel goeie even dit, zeggen ze trouwens, want het wordt sponsoren door MG-tickets, mij best even zijn we. En MG Hosting. MG Hosting, mij dan ik. En hanspostma.nl. Ik heb dat geen is idee goed. wie daarachter zit. Iets met Cool Kids waarschijnlijk. Ja, teken ik. Zeker. Dus laten we het feestje maar beginnen. Ja. Wij gaan de start in. Ik jou de microfoon aan Gaatse. Want Gaatse is onze razende verslagjouwer. Die zal verslaan wat hij shut op de baan. Dus Gaatse, succes. Dat komt helemaal goed. Gaan we naar het begin? We gaan naar het begin. Ja, ik vol. Bij de start daar van de 20 meter lange baan. De mat kroept, de mat klimt te klauteren. En dit is hut om hut. Dit gaat hut om hut. Dat kan je nou zeggen. De squong komt uit. Ja, en dan eerst dan bijna in de haren.
Oké. Je gewoon beide op één baan? Oh, tellen. Ik tel af. Geef als de start, maar dan beginnen we gewoon met mee. 3, 2, 1. Jammer. En dan gaan ze. Bouke, Anja en Hans. En je gaat en Bouke gaat op kop. Bouke gaat op kop. En hij gaat. Het gaat je wiel tot aan. Bouke en Hans is nog wel spelen. En Anja die houdt het mee. En Bouke is bijna aan de top. En dan werd onder de voeten rutsen. Dit ken het meisje. Dit ken het. Oh, en Bouke die werd even eens kort. En Hans die gaat nog eerst. En Hans, kom op Jok, kom op. Het gaat wiel. Anja die valt al hè. En je moet er weer op. Het horloge gaat al. Ja. Kom op jongens. Nee, dit mij net. Geen lichamelijk contact. En Hans die zet een sprint in. Hans zit er naar mij. En hier gaat het weer op. Ik ga naar de linkerkant. Hoe gaat het hier? Waar zou je als eerste er vanaf kom? Ik zou nog net hier. Ja, het is Bouke. Het wie Bouke. En waar is Bouke nou? Bouke is gewoon pleiten. Ik wil je weer hinnen. Over de spanning, het is net best. Anja die... Hoe gaat het Anja? Best! Nee, dit mij net. Hey, net deze kant om. Net deze kant om. Nee, dat is net eerlijk. Nee, disqualificatie, dat kan het. Daar hebben we... Oh, nog een kant. Jij hinnen. Mij komen. Die kant uit. Ik zal niet eens tussen Bouke en Hans gaat. Hoe gaat het hier? Ja, je bent er. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Kom op jongens, je bent er net van zoeker maken hoor. Ja. Nog, och. Hans, hoe gaat het? Ja, dat zei ik nog. Bouke is bijna aan de bovenkant. Ik zie Bouke hierbij. En hier valt er naar beneden. Het gaat mal, het gaat hut om hut. Jippie, RTV, NOF, Sim de radio. Het gaat mal, het gaat echt mal. Aan bloedens toe om het zo maar te zeggen. Tot bloedens toe. En ik ga van deze kant van de baan staan. Oeh, het gaat mal, wat gaat het mal hier. Nog 4 minuten. Nog 4 minuten. Bouke is bovenop. En nee, hier is al weer voort. Het is net... Oh, wat die jek allemaal hier. Het gaat mal. Het komt net... Die persoon. Die krijgt nog wat. En Bouke is boven. Oh! Nou, kom op man. Let zien dat je hem echt een man bent, hè? We hebben echt al conscious bij, jongen. Oh, hij is bijna boven, maar... Hoe gaat het hier? Ik zou dat hij in de zin begint met misschien het zinnetje komt erbij. Nog even en dan halen we hier gewoon een mooie regenboog. Ja, en het is hier gewoon al je in de wedstrijd, al je Nijst, RTV, NOF. En Bouke is bijna boven. Voorzichtig hoor. Oh, en daar gaat hij. En dan kan je kijken, hier is haast net iets. Oh. Het gaat helemaal net goed. Bouke, hoe gaat het? Ik heb best, ben je er al? Bijna. Je moet die alleen nog even heen, dan is het goed. Ja, en Hans is bijna boven. Kom op Hans, kom op. Ja, kom op. Ja. Nee, oh. Hut om hut. Het gaat hier nog steeds tussen Bouke en Hans. En Bouke is boven. Hij is boven. Ja. Is het Bouke of is het Hans? Het is Bouke Koning! Bouke, van harte gefeliciteerd bij deze winning. Hoe gaat het? Wat gaat er nou terug hinnen? Alles beter. Is het Christ? Bijna. Ja, er kan maar één de winnaar wezen en dat is dit keer Bouke. Hans, hoe viel dit? Zo'n nederlaag. Je had je een dikke nederlaag te pakken, hè? Ik ben blij dat er een één onderdeel ontbreekt. En dat is? Een mega blubber power race. En die kreeg er nog. Die komt nog. Die komen wij weer op. Revanche. Zomaar naar die- Beter dan ooit. Beter dan ooit. Dankjewel voor Tjen. Bouke is de winnaar. Hey, applausje van Bouke! En een applaus voor Anja, want zij had het toch al in ons dicht. Helemaal de kijk, Anja. Oké, ik zou zeggen, pak haar bij jou aan dikke tuut. RTV NOF. Zomerradio.